En ja, waar we bij de dam zijn begonnen, die heel vaak was weggehaald, daar ligt hier een dam, Tom, die je gewoon laat liggen. Ja, nee, absoluut. Hij zorgt hier niet voor problemen. Hij kan hier gewoon lekker zijn ding blijven doen. Dus een beek waar redelijk wat verval in zit. Ja, en dan krijg je dus dat hij iedere keer eigenlijk maar een beperkt stuk onder water kan zetten. Ja, plus dan hier, de omgeving heeft er geen last van. Ja, en hier leeft hij dan tevreden ook daar in het water, want dat is dan voldoende voor hem? Ja, absoluut. Een bever is een system engineer, zoals ze dat mooi noemen. Dus hij ingenieurt eigenlijk zijn omgeving naar zijn eigen wil. Net als dat mensen dat doen. Wij maken wegen, huizen, allemaal dat soort dingen. Nou, een bever doet niet anders. Hij bouwt dus die dam. En daardoor krijg je dus dat het stuk achter de dam wordt perfect habitat voor die bever. Jullie bepalen waar het kan en waar het mag. En ja, hier kan het. Ja, nou kijk, zeg 9 van de 10 dammen die zorgen niet voor problemen. Dan die ene die zorgt problemen omdat hij vaak dan frictie met de mensheid heeft. Ja, en de rest die kan gewoon lekker zijn eigen gang laten gaan. En vooral zorgen voor een heleboel meer diversiteit binnen zo'n ecosysteem. Want eerst was het dus alleen maar een stroompje door een donker bos heen. Ja, nu al dat blad weg is van die dode bomen, komt er dus veel meer licht op de bodem. En dan krijg je dus ook vooral in het ondiepe water kunnen dan dus waterplanten gaan groeien. Ja, de system engineer is ook hier bezig geweest, maar heeft zijn werk volgens mij niet helemaal afgemaakt, want daarachter stroomt het water gewoon door. Wat je hier eigenlijk ziet is gewoon onder bij de boomstammetje. Ja. Dat lijkt net alsof die bever dat gedaan heeft, maar dat is de oude beekhoever. Okay. En hij heeft tussen die twee bomen een dammetje geknutseld. Nou, daarachter is het water wat omhoog gegaan. Nou, gaat het water omhoog, op een gegeven moment gaat het links of rechts eromheen. Hier is het rechts omheen gegaan. En wat er nou eigenlijk gebeurt is dat er een nieuw beekloopje ontstaat. Dus hier zie je ook weer die functie van die bever. Hij maakt iets compleets nieuws. Ja. Dus een klein meertje hier aan de achterkant, maar een volledig nieuw beekloopje eromheen. Met als watervalletje over de oude beekhoever, dat hij toch weer op een nieuwe plek de oude beek weer instroomt. Als je op een gegeven moment watervalletjes krijgt met stroomversnellingen, met plekjes erachter waar het rustig wordt, plekjes waar hij door het blad heen stroomt, dat levert allemaal weer nieuwe plekjes voor andere planten en beestjes op. Dus de hele diversiteit die je in zo'n beeksysteem hebt, die wordt een stuk groter als je daar een bever in hebt zitten. Hier is er geen enkel probleem om de bever zijn gang te laten gaan en te laten zien wat het nut er allemaal van is en wat voor moois die kan doen en de extra toevoeging aan de waarde van de natuur. Ja, ik kan me voorstellen dat je dit niet wilt als daarnaast een bouwland of een woonwijk ligt of wat wel eens gebeurt dat bijna wegen gewoon onder water komen te staan. Ja, dan zul je toch wat harder in moeten grijpen en dan moeten die dammen echt weg. Het is altijd een belangenafweging. Zowel voor zeg maar, de buitenwereld buiten de natuurgebieden, maar ook in de natuurgebieden maken we die afwegingen ook.